start gevallen. Special Jobs Prijs, de gigant is onderweg en de leiding is even voor Macadam Cowboy. Maar daar komt Verbeek aan de buitenkant en die heeft al gezegd wat hij wil gaan doen. Die gaat de leiding nemen met Norginho. Norginho, Macadam Cowboy aan de binnenkant. Starfighter LM heeft een goede start gehad, maar krijgt nu een lastige koers, want hij belandt in het tweede spoor. Daarachter aan de relingzijde volgt Let's Go en daarachter Johan op de rug van Starfighter LM. En nu gaat Verbeek in conclaaf met Langeweg. Langeweg wil de leiding graag overnemen, maar mag hij dat ook? Het is Norginho die leidt en Verbeek zegt nee, het is aan de buitenkant Starfighter LM die blijft hangen. Daarachter aan de relingzijde ligt Macadam Cowboy. En daarachter Let's Go, die is al van de reling af. En die gaat nu drie dik naar voren. Let's Go, die wil die positie naast Norginho wel hebben. En de opening, 1-10-5. En zo gaan de paarden naar de linkerbocht toe. En het gaat hard hoor, daar komt hij aan de buitenkant. En hij gaat de leiding overnemen. Let's Go. Let's Go is de nieuwe leider. Laatste keren werd er makkelijk gewonnen in Italië. Daarachter Norginho, de nummer 2 van vorig jaar. Daarachter volgt Macadam Cowboy. Krijgt een mooie koers, dan Starfighter LM. Dan Joker CN en daarachter King Sugarboy. Hekkensluiter op dit moment is Johan. En zo komen de paarden de rechte lijn voor de tribune in. Ook de favoriet Keep On Flying ligt in de start van het peloton. En zo komen ze voor de tribune langs. De opening was 10-5. De tweede tussentijd 15-8. Eerste kilometer in 1-12-9. En zo gaan ze de laatste kilometer in. Het gaat loei en loei hard. Met aan de leiding nog altijd Let's Go. Op de tweede plek een aansporing voor Norginho. Daarachter als derde Macadam Cowboy. Vierde aan de buitenkant Starfighter. Vijfde Joker CN. Daarachter als zesde Expo B. En daar gaat naar het derde spoor. Keep On Flying. Ligt voorlaatste. Hij moet nog wat gaan doen. Steen Juwel. Hij gaat nu ook naar het derde spoor. Naar vooraan gaat het tempo nog een keer omhoog. Het is Let's Go die leidt. Norginho krijgt een koers op maat. Ligt tweede. En dan valt er een heel klein gaatje. Naar Macadam Cowboy. Naar Joker CN. Driedik gaat Expo B naar voren. King Sugarboy gaat binnendoor. En vierdik aan de buitenkant is het Steen Juwel die naar voren gaat met Keep On Flying. En dat zal hij moeten doen. Blijven vliegen. 14-2 de tussentijd. En zo gaan ze de laatste bocht in. En het wachten is op het moment dat Verbeek gaat. En Verbeek gaat nu. Hij gaat naar het tweede spoor. En halverwege de laatste bocht gaat hij in de aanval. Op de leider Let's Go. Het hele veld schuift in elkaar. Driedik aan de buitenkant. Keep On Flying. Die komt van verschrikkelijk ver. Hij ligt nu nog maar een lengte achter de koplopers. En zo zijn ze in de laatste rechte lijn. Daar komt Verbeek aan. Met Norginho. Hij is voorlopig de concurrentie kwijt. Twee lengte achterstand voor de rest. Ze proberen het wel. Joker. Maar het is Verbeek die gaat winnen. Norginho wordt de winnaar. Jos Verbeek wint de giganten. Tweede plek, Joker CN, ook een Belg. Daarachter als derde is het dan Keep On Flying. En vierde, King Sugarboy.